Yo, wat up gasten, welkom bij deze nieuwe Old School Zaterdag. Nog altijd op dezelfde plek met alles hetzelfde als wat je had verwacht. Vandaag ga ik jullie een power-up laten zien, althans een power-up. Een hele oude review, namelijk de review van de allereerste Assassin's Creed. Geloof mij, dit was nog een tijd dat wij sketches deden voor een review en daarna de review. En de sketch was slecht, maar de review die was nog slechter. Oh god, waarom laat ik het überhaupt zien? Geniet heel erg van deze Old School Zaterdag van een hele rare review uit 2009 of zo, toen net Assassin's Creed uit was. Waarom deed ik dat ook? Nou, zoals je ziet gaat Bardo nog even lekker door met zijn geweldige speeltjes. Ondertussen ga ik alvast even beginnen met Assassin's Creed 2. Ik bedoel, het is een vet game. En alweer speel je met Altair. Nu speel je in verschillende gebieden, waaronder Venetië. En we gaan nu bezig met de review. Als Bardo tenminste klaar is met spelen. Bardo, ben je klaar? Ja? Jawel, op zich. Ik moet eerlijk toegeven, voor iemand van mijn gewichtsklasse is het naspelen van best moeilijk. Nou ja, hij heeft zijn portie lichaamsbeweging ook weer gehad. Maar wat vind je van Assassin's Creed 2? Het is een hele vette game. We moeten eerlijk zijn, we hebben de demo-versie gespeeld. Inderdaad. En het eerste wat tegenvalt, is de slechte animatie. Inderdaad. Wat vind jij ervan? Inderdaad. Wat vind ik ervan? Ik ben nooit zo'n fan geweest van Assassin's Creed. Sst. Helemaal niet? Nee. Deel 1 gespeeld? Ja. Ik niet. Daarom, dit kan een hele lastige review gaan worden. Wat is er goed aan het spel? Het is de stealth actie. Ik word een beetje gek van die meneer daar zo. Ja, er zit iemand heel irritant te beest te zijn. Niet Assassin's Creed stijl eigenlijk. Nee, met een kettingzaag. Nee, maar de missies zijn gewoon wel tof. Verder, ja, de animaties, die zijn gewoon slecht. Als je een dak loopt, wat zo naar beneden loopt, zeg maar. Dan loop je voeten nog gewoon recht. Terwijl je eigenlijk normaal loop je altijd schuin. Dat is niet cool. Schuin dak, nee. Schuin dak, recht lopen, kan niet. Nee. Kijk maar de Bardo. Wat bedoel je mee? Kun jij dat? Nee. Probeer het eens. Dat doe ik binnenkort wel weer, want ik heb net mijn poot ook al verrekt, dus. Jezus. Assassin's Creed 2, het ziet er goed uit, het speelt lekker. Het is een belofte, we komen hier denk ik nog wel terug. Zeker weten.